Gari. Doe dat slim, want nu is de rechtsback vrij en daar staat Maarten en die maakt er 0-2 van. Dat gaat wel heel hard. Uiterst efficiënt RKC. Die gaat er makkelijk voorbij, Marco Tol. Voorzet en daar is Maarten. Wat is die Maarten snel en wat is die Maarten uiterst effectief, zeg. Hij staat net 20 seconden in het veld. En hij zal er vrede mee hebben, want RKC gaat hier winnen. Dat kan toch niet meer mis. Komt er ook nog een vierde? Ja, die komt er ook nog. Derren Maatse, invaller, bekroond zijn invalbeurt met een doelpunt. MVV in de slotfase weggespeeld. De wedstrijd die zometeen nog 3 minuten duurt. En hier is Maatse. Maatse maakt het allemaal nog veel mooier voor RKC. Het wordt wel een zeer ruime overwinning zo voor de Waalwijkers. Nu een hoop mensen naar voren gestuurd bij deze vrije trap. Verlengd wordt en zomaar goed kan vallen voor Maatse. Want Maatse gaat nu scoren nog. Omdat er bij PSV niet wordt opgelet. Wie komt er mee? Silasso wacht, kijkt. Doet dit goed? En dan? De bal voor de voeten van Maatse. Die vindt de korte hoek. En dan is het... Hier dan 3 punten pakken. Nou, Maatse zegt wacht nog even met jou. Dat doe ik eerst even. Goeie inzet van Maatse. Gaat natuurlijk wel iets fout, want er is niemand bij hen in de voorzet moeten gaan. Dan gebeurt er even 20 minuten niks. En dan in de slotfase, als Go Ahead alles of niet speelt, is dit uiteindelijk niets. Maatsen wordt gelanceerd. En hij blijft heel kalm. Dan komt de RKC weer. 16 meter gebied in. Mogelijk. Hij denkt de goal. Ook een slemielig doelpunt. Maar ja, hij zit er wel in. Het is de 14e minuut van de wedstrijd en de ploeg van Fred Grim, zeer verrassend toch, op voorsprong in de Kuip. Gaat via kwasten. Maatse, Kouwara, niet helemaal scherp. Maatse, en daar is de 2-1 voor RKC. Geklungel bij Kouwara, zoekt zijn doel uit en Derren Maatse. Profiteert. Sterker nog, RKC is inmiddels aan de andere kant. Bakari. Bakari met Abels. Bakari terugleggen. Daar komt de volgende mogelijkheid. En die gaat erin, zeg. Het is 3-2 RKC. 3-2 RKC. Maatsen is de grote held van de Waalwijkers.